Landspuren sakana mukanaista. Landspuren. Älä spraaka altyä toatalla silkkiä. Tämä nyt se sykä klaknua. No, de har like van Hier heb vlees weer naar mond. Dan zoek zo'n weer. Zit lekker, oma. Ze weet ze wordt opgenomen. Ja, sorry, dat is spannend. Als je voelt zo, dan is het. Want we zijn alles wat je nog wel wist. Kijk hoe kijkt ze voor die camera. Ze lekker vleesje, oma. Oeh, Jenne. Ik moet door. Maar ik was al aan voor een minuut gaan. Kan ik nog wel verdienen.